Dat de verkeer nou zo goed rint is opmerkelijk. Het project met in totaal zo'n 190 huizen. Zo eind al haast 10 jaar los, maar de economische crisis en een grote fraudezaak zorgen ervoor dat het rond 2016 wordt voordat er voor het eerst bouwd wordt koer. En dat de verkeer zo vlug geen zo wie ek boven verwachting van de makelders. Ongeveer na 2 jaar waarom stonden we in het centrum van Snit met het begin van Haukepoort. En als het dan in 4 jaar zo'n verkeepje, dan zoeken we het knapje in die in. Maar nou, eigenlijk 2 jaar verder ben we eigenlijk al bijna in de laatste fase bezig. Ja, dat hadden we zelf ook net verwachten. Dat hadden we zelf net verwacht, nee. Opmerkelijk is ook dat een groot part van de nieuwe bewoners van de wijk van 4 komen. Bij de gemeente binnen ze er wel wiers mee, want het budget echt de groei van de stad. We hebben meerdere uitlegwijken, Haringsmaland ook. Dat zijn heel veel eigen inwoners die verhuizen. En deze wijk dat trekt ook heel veel mensen, zoals wij dat noemen, van over de dijk. Dus vanuit het westen weg. En dat kunt ook heel makkelijk zien waar komen mensen vandaan. En ja, dit is echt een importwijk, om het zo maar te zeggen. De bouw van de Haukepoort maakt heel 2000 jongetje in kleer wezen.